नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमः शिवाय। श्री कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। नमः ओं विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती गोपाल कृष्ण गोस्वामी इति नामिने। नमः ओं विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाच्छदेशतारिणी। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानजानशलाकये चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वं रूप गदामायं ददाति स्वपदान्तिकं। नमः ओं विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमती भक्तिवेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सरस्वती देव गौरवाणी प्रचारिणी निर्वेश शून्यवादी पाच्छदेशतारिणी। तप्तकल्पतरुभ्य च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितनाम पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावन्दनाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामिने गौरत्वस्य नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपति गोपीसा गोपीकांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरंगी राधे विंद्रावनेश्वरी वर्षभानुसुती देवी परनानामी हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अधिवैत गदाधार श्री व्यासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम राम हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सदेव देवो भगवान् प्रतीक्षतां कलिवरं विदिदमहिनोमि अहम्। प्रसन्नः सारुणलोचनलसन् मुखं भुजं ध्यान पतश्चतुर्भुजं मुखं भुजं ध्यान चतुर्भुजं त्रिभुवनकमलं तमालवर्णं रविकरगौरवराम्बरं दधा विपरलककुलाविर्ताननाभजं विजय सखिरतियस्तुलमे अन्वद्या। यं ब्रह्मा वरुरेन्द्र रुद्रमरुत
अस्तुनवन्ति दिव्यै अस्तवैर्वेदै साङ्गपदकर्म उपनिषदैर्गायन्ति यं शामगा ध्यानावस्थितद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तं न विदुसुरासुरगणादेवाय तस्मै नमः गणादेवाय तस्मै नमः गणादेवाय तस्मै नमः. We gaan Jai Radha Madhava zingen. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopijana Vallabha Girivardhari Gopijana Vallabha Girivardhari Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Jasodanandana Jamuna Tira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopijana Vallabha Girivardhari Gopijana Vallabha Girivardhari Jasodanandana Vraja Jana Ranjana Jana Jamuna Tira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Leuk dat jullie er zijn. Van harte welkom. Lieve mensen. En we gaan het hebben vandaag over Bhagvad Gita. Hoofdstuk 8, vers 8. Het is een heel belangrijk hoofdstuk. Dit hoofdstuk gaat over hoe men allerhoogste Krishna kan bereiken. En daarvoor zijn we hier. We willen Krishna bereiken. En Krishna zegt het zelf in Bhagavad Gita in hoofdstuk 8 hoe we hem kunnen bereiken. Dus heel belangrijk hoofdstuk. En laten we zien wat dit sloka 8 zegt. Abhyasa yoga yuktena chetsananya gamina
Paramam Purusham Divyam Yati Partha Nu Chintayan. Zeg maar na. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Chetsananya Gamina. Chetsananya Chetsananya Gamina. Chetsananya Gamina. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Nou, Prabhus. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Chetsananya Gamina. Chetsananya Gamina. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Chetsananya Gamina. Chetsananya Gamina. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Atas. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Chetsananya Gamina. Chetsananya Gamina. Paramam Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Yati Partanu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Abhyasa Yoga Yuktena. Abhyasa Yoga Yuktena. Chetsananya Gamina. Chetsananya Gamina. Param Purusham Divyam. Paramam Purusham Divyam. Yati Partha Nu Chintayan. Yati Partha Nu Chintayan. Zeg maar, na abhyas door beoefening. Abhyas door beoefening. Yoga Yuktena, bezig zijn met meditatie. Bezig zijn met meditatie. Chetsa, met de geest en intelligentie. Met de geest en de intelligentie. Nanya Gamina, Nanya Gamina. zonder dat ze worden afgeleid. Zonder dat ze worden afgeleid. Paramam, de allerhoogste. Paramam de allerhoogste. Purusham, persoonlijkheid God. Purusham persoonlijkheid God. Divyam, Divyam. transcendentale. Transcendentale. Yati, men bereikt. Yati bereikt. Paard, Paard. o zoon van paard. Ozon van paard. Nuchintian, Nuchintian. voortdurend denkend aan. Voortdurend denken aan. Vertaling. Wie op mij mediteert als de allerhoogste persoonlijkheid God en zonder van het pad af te dwalen, voortdurend aan mij denkt, zal me zeker bereiken, o paard, o Arjun. Betekenis door Jagadguru Asai Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Prabhupada ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 In dit vers benadrukt Heer Sri Krishna hoe belangrijk het is aan hem te denken. Het denken aan Krishna wordt bevorderd door het chanten van de Mahamantra van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Door het beoefenen van het chanten en het luisteren naar de geluidstrilling van de namen van de opperheer worden oren, tong en geest steeds actief. Mijn mystieke meditatie is uiterst gemakkelijk te beoefenen en helpt ons de opperheer te bereiken. Purusham betekent genieter. Hoewel de levende wezens tot tussenenergie van de Heer behoren, zijn ze stoffelijk besmet. Zij denken dat zij de genieter zijn, maar ze zijn niet de hoogste genieter. Hier wordt duidelijk verklaard dat de allerhoogste genieter de allerhoogste persoonlijkheid God is. In zijn verschillende openbaringen en volkomen expansie van Narayan, Vasudeva, etc. De toegewijden kunnen voortdurend denken aan het voorwerp van hun verering. De opperheer in al zijn aspecten, zoals Narayan, Krishna, Ram, etc., door Hare Krishna te chanten. Hierdoor
raakt men gezuiverd en zal men aan het eind van zijn leven, wegens zijn voortdurend chanten, worden overgebracht naar het koninkrijk Gods. Yoga beoefenen betekent mediteren op de superziel in het hart. Door Hare Krishna te chanten houdt men de geest evenzo voortdurend op het opperheer gericht. De geest is wispelturig en daarom moet hij gedwongen worden aan Krishna te denken. Een voorbeeld dat in dit verband dikwijls gegeven wordt, is dat van de rups die eraan dacht dat hij een vlinder wordt en dus in hetzelfde leven in een vlinder verandert. Als wij evenzo voortdurend aan Krishna denken, staat het vast dat we aan het eind van ons leven dezelfde lichamelijke gesteldheid zullen hebben als Krishna. Prabhupada ki jai. Dus Sri Krishna zegt, wie op mij mediteert als de allerhoogste persoonlijkheid God, zonder van het pad af te dwalen, voortdurend aan mij denkt, zal me zeker bereiken. Dus hij zegt hier 3 dingen. Dus wie op mij mediteert als persoonlijkheid God, zonder van het pad af te dwalen, dus je moet niet afdwalen, en voortdurend aan hem denken. Dat zegt hij hier. Maar hoe moet men dat dan mediteren en hoe aan hem denken? En Krishna zegt verder, denk daarom altijd aan mij in de gedaante van Krishna tegen Arjuna. En vervul tegelijkertijd je voortdurend een geschreven plicht als strijder. Nou, Krishna zegt, je moet denken in de gedaante van Krishna. En hoe ziet Krishna dan uit? Krishna ziet uit, zoals hij staat op het altaar, heb je daar bovenop, gekruiste benen en met een fluit op mondhoogte. Met beide handen de fluitpaal. Zo ziet hij uit en dat is dan een Radha Shyam Sundar. Het is de donkere kleur van Krishna, noemt men Shyam Sundar. Er is nog eentje, die heet Radha Gopinath. En daar heeft die Krishna de lichte kleur. En dat is de kleur van de gopis die hij aanneemt. Dus op die gedaante moet je eigenlijk mediteren. Dat zegt Krishna hier. En wanneer je activiteiten, en hij zegt verder, en vervul tegelijkertijd je voorgeschreven plicht als strijder. Wat was de zwarte Krishna of de witte? Nee, de zwarte is een Shyam Sundar, de zwarte, en de lichtkleurige, dat is Radha Gopinath. Radha is Radha en Gopinath. Ja. Hij heeft de kleur daarvan van de gopis genomen. Het maakt niet beide hoor, want beide is Krishna. Dat is de gedaante van Krishna. Beide is de gedaante van Krishna. Dus hij zegt dit tegen Arjuna. Hij zegt tegen de Arjuna, en wie is Arjuna? Arjuna is Krishna, zijn vriend, zijn beste vriend. Je zou denken, hij maakt een grapje daar, Krishna. Wat doen vrienden elkaar? Die maken grapjes. Maar, kijk waar hij dit zegt. Hij zegt het op het slagveld van Kurukshetra. Waar oorlog gevoerd gaat worden. Daar zal oorlog plaatsvinden. Dus daar zal Krishna geen grapje maken. Hij zal heel serieus daar zijn. Dus hij zegt deze tegen zijn vriend Arjuna. En hij zegt verder, wanneer je activiteiten aan mij zijn gewijd en je geest en intelligentie op mij gevestigd zijn, dan zul je mij ongetwijfeld bereiken. Wij zijn eigenlijk bevoorrecht dat wij mogen deelnemen in dit gesprek tussen Bhagwan, tussen Krishna en zijn vriend Arjuna. In die zin zijn wij bevoorrecht, want kijk, al het gesprek waar daar gesproken is, wat Krishna gezegd heeft, staat alles vast in Bhagavad Gita. Dus 5000 jaar geleden gebeurd. En nu kunnen we dat nog lezen. Dus zijn we bevoorrecht. En waarom zijn we bevoorrecht? Je zou denken, ja, iedereen kan toch een Bhagavad Gita kopen. Iedereen kan het toch lezen. Toegang is voor iedereen. Ja, vroeger mocht niet iedereen de heilige geschriften raken. Alleen de Brahmans mochten dat doen en niemand anders. Toen mochten ze niet. En nu mag wel iedereen kopen. Iedereen mag het lezen, maar wie leest het? Wie koopt het? Er zijn een handjevol mensen die dat doen. Zoals wij hier, Prabhu, steek zijn vinger op, ja, wij hier. Wij kopen dat en wij lezen dat. Maar als ik met de Bhagavad Gita nu op de straat hier ga staan en vraag mensen die langskomen, ken je deze boek, Bhagavad Gita? Zal 90% of zal 95% nee zeggen, nee, nooit van gehoord. Dan vraag je, ken je Krishna? Ja, zij lang denken, nee, ik heb een naam gehoord, was mijn buurman vroeger Krishna, maar dat bedoelen we dan niet. Ja? Zo zal die antwoorden. Maar niemand kent hem. Terwijl het nu toegankelijk is voor iedereen.
Dus daarom zijn we bevoorrecht dat wij de keuze hebben gemaakt op Krishna, Bhagavan zelf. Ja, want mensen maken zoveel keuze. Ja, als je vraagt, ja, mensen geloven niet in God ten eerste. Je hebt gedeelten die geloven in God, in Krishna, maar Krishna doet zijn werk, ik doe mijn werk. Ja, en de anderen hebben geen tijd met carrière, etc. Dus je weet het, en heel veel mogelijkheden. Mensen dienen slangen, mensen dienen ratten, mensen dienen bomen, mensen dienen mensen. Ja, van al die mogelijkheden die er zijn, hebben wij Krishna gekozen. En dat is het top. Want hier zegt Krishna zelf in de hele Bhagavad Gita, als je dat, ik neem aan dat jullie dat eens gelezen hebben, jullie weten het verhaal, dat hij zelf zegt, ik ben Bhagwan, ik ben alles. Dus dat is het top, wat het hier is. Kijk, deze instructie aan Arjuna is zeer belangrijk voor iedereen die zich met materiële activiteiten bezighoudt, zoals wij. Ja, wij houden ons bezig met materiële activiteiten. Dat zijn activiteiten zoals je carrière, je gezin, je familie, je huis, je auto, etc. Het zijn allemaal materialistische activiteiten. Maar de Heer zegt dus niet dat iemand zijn voorgeschreven plichten of bezigheden moet opgeven. Nee, je moet je werk doen. Dat zegt hij tegen Arjuna ook. Men kan ermee doorgaan en tegelijkertijd aan Krishna denken. Door Hare Krishna te chanten. Ik zal een praktisch voor. Kijk, Arjuna moest in een heel moeilijke situatie aan Krishna denken. Dat zegt Krishna, denk aan mij en doe je werk. De situatie van Arjuna was zo, er zou een oorlog daar plaatsvinden. En wat gebeurt in een oorlog? Mensen knallen elkaar neer. Hij kon zo een pijl in zijn rug krijgen of waar dan ook. En op dat moment zegt Bhagavan en Krishna tegen Arjuna, tegen zijn vriend, doe je werk. Als Kshatri, als krijger, doe je werk. Dus dat is dan het oorlog voeren. Maar denk aan mij. Denk steeds aan mij. Hoe moet men dan voorstellen hier bij ons? Kijk, onze carrière, onze werk, onze hobby's is niet zo gevaarlijk in de situatie waar Arjuna zat. Het is niet zoals wij een klein foutje maken dat het ons leven kan kosten. Zo'n baan hebben wij niet. Maar Arjuna moest in dat geconcentreerd, hij moest op zijn werk concentreren, het oorlog voeren. En ook nog aan Krishna denken. Dat was de opdracht van Bhagavan. Kijk, onze situatie moet een gemiddelde situatie nemen, een gemiddelde een carrière, gemiddelde werk. Dus niet helemaal een professor, niet helemaal een vuilnisman, maar een gemiddeld bijvoorbeeld een buschauffeur. Een buschauffeur, die stapt in een grote bus. Hij stapt in, hij gaat zitten, chauffeurplaats, start de bus. En hij gaat rijden. Hij gaat niet opletten waar de rem is, waar de koppeling is en zo. Dat gaat automatisch. En waarom gaat dat automatisch? Door oefenen. Door oefenen gaat dat automatisch. Verder gaat hij sturen. Het is een drukke verkeer in de stad. Hij neemt deel in het verkeer. Dus het is voorzichtigheid geblazen. Hij let op het verkeer. Maar ondertussen, dat doet iedereen. De chauffeur denkt dat hij naar Windraban was geweest bijvoorbeeld afgelopen jaar. En dan zit hij dat te denken. Ja, hoe was Windraban? Ik was met mijn gezin. De kinderen vonden ietsje minder leuk en wij hadden het leuk en het was zoveel harina. Van alles en nog wat zit hij te denken. Hij zit te denken, ja, zal ik volgend jaar dan naar Spanje gaan voor de kinderen of zal ik weer Windraban kiezen? Hij denkt van alles, maar hij rijdt de bus, hij neemt deel in het verkeer. En dat punt bedoelde Krishna. Dat punt. En kijk, jouw verstand, jouw aandacht is op het verkeer en je geest die dwaalt overal. En dat punt bedoelt Krishna dat je geest moet pakken en aan mij denken. Dus telkens in dat deel, wat je aan Windraban denkt, wat je aan Spanje denkt en zo, denk aan mij. Mediteer op mij. Dat bedoelde hij hier. En dat zal iemand van materiële onzuiverheden bevrijden. En zijn geest en intelligentie geconcentreerd houden op Krishna. Als je dat oefent, langzaam, dan komt het wel. Dat zal in het begin heel veel dwalen. Maar je hebt de tijd. Jaar in, jaar uit. Oefen dat. En dan denk je aan Krishna en dan doe je je werk. Hierdoor zal de materiële onzuiverheden worden gezuiverd. En dus Bhagavan zegt niet dat je niet moet werken. Hij zegt hier, doe je werk, maar blijf aan mij denken. Mediteer op mij. En dan kom je zeker tot mij. En dit belooft hij aan zijn beste vriend. En op een plek waar gevaarlijk is, dus hij praat daar de waarheid. Want zijn vriend kan daar snuffelen. Kijk, Bhagavan zegt verder, en in 8:6 zegt hij dat, welke zijn toestand iemand ook in de gedachte heeft, wanneer hij zijn lichaam opgeeft,
O zoon van Kunti, dus o Arjun. Die toestand zal hij zeker bereiken. Hier wordt het proces uitgelegd waardoor iemand op het kritieke moment van de dood zijn vorm kan veranderen. Een persoon die aan het eind van zijn leven zijn lichaam verlaat, terwijl hij aan Krishna denkt, krijgt de transcendentale kwaliteiten van de allerhoogste Heer en komt bij Krishna terecht. Maar het is niet zo dat iemand die aan iets anders denkt, dezezelfde transcendentale toestand zal bereiken. Dit is een punt waaraan we zorgvuldig aandacht moeten geven. Hoe kunnen we, als het moment daar is, aan Krishna denken? Kijk, we moeten niet proberen een slimme weg te pakken. Je kan ook denken, ja, je moet op het laatste moment aan Krishna denken, dat zegt hij. Krishna zegt, op het laatste moment moet je mij denken. Dus dat je niet te denken, ja, nu ben ik gezond, ik ben jong en ik kan dan uitgaan, uitleven. En als de tijd daar is, als ik oud ben of wat dan ook, de arts zegt, ja, je hebt nog een paar maanden te gaan of je hebt een jaar te gaan. En dan ga ik op Krishna denken en op Krishna mediteren. En dan ga ik op het laatste moment op Krishna denken en dan kom ik bij Krishna. Dat is een slimme weg. Maar kijk, deze slimme weg kunnen wij onder elkaar iets bedenken, kortere weg, etc. Dat kunnen wij bedenken. Maar als Krishna dit gegeven heeft, denk onafgebroken aan mij, blijf aan mij denken en doe je werk, dan moet je hier geen tussenweg zoeken. Een makkelijke weg. Anders had Krishna dat aan ons ook al gegeven. Het is namelijk zo, als de tijd daar is, dan draait heel veel dingen in je hoofd. En vooral waarmee je altijd bezig hebt gehouden, dat zal als een film voor je draaien. Kijk, geboorte, een ziekte, doodgaan, zijn pijnlijke situaties. Dan ben je half bewust, half onbewust. Je bent ziek, je bent half bewust, half onbewust. En dan ga je niet aan Krishna denken. En verder zegt Krishna, ik zal je helpen, ik zal je de verstand geven, waardoor je bij mij komt. Als je deze regel volgt. Maar als je dat niet doet, dan helpt Krishna jou ook niet. En dan kom je er niet. Dat is een regel, dat is een wet. Kijk, dit boek, dit Bhagavad Gita, is een wetboek, moet je zien. Hier staan de regels. Als ik denk dat we in het verkeer, iedereen rijdt rechts, hier. In Engeland rijden ze links. Weet je wat, ik pak de middelweg, ik ga in het midden rijden, het lijkt mij veiliger. Ja, dan ben je verkeerd bezig, want de wet zegt, je moet rechts rijden. Je kan door de politie gepakt worden van, je doet heel raar. En zo is dit ook, als je de wetboek van Krishna niet volgt, dan zegt Krishna, hij is raar. Je moet de regels volgen van mij, wat ik gegeven heb. Het zijn makkelijke regels. Een voorbeeld hier is van Bharat Maharaj. Was een grote persoonlijkheid. Maar ondanks dat dacht hij aan het eind van zijn leven toch aan een hert. En werd daarom in zijn volgende leven overgebracht naar het lichaam van het hert. Hoewel hij zich als hert zijn voorgaande levens kon herinneren, moest hij in de hertenlichaam blijven. Het is natuurlijk zo dat wat iemand in zijn hele leven heeft gedaan, wat ik net zei, wordt opgestapeld en op het laatste moment zal je daaraan denken. Zo kan je ook bij mensen raden wat in zijn volgende leven kan worden. De kans kan je zien. Iemand die altijd bijvoorbeeld over eten praat. Ik eet van alles, ik vind alles lekker. Mensen lopen daar, ze hebben net thuis gegeten. Zien een restaurant onderweg, ja, zet lekker rasgulla daar. Ja, ik lust wel eentje, ik wil ook eentje eten. Zet hij dat binnen, zit hij lekkere drankjes allemaal. Fanta, en ik weet niet wat voor drankjes wil hij dat ook drinken. Hij lust alles, hij eet alles. En als hij daar komt, is mijn voorbeeld maar, zal Krishna denken, hij wil alles eten, wat moet ik van hem maken? Zal hij denken, ja, maak hem maar een zwijn, een varken bijvoorbeeld. Misschien een beetje cru. Want die eet alles, die vindt alles lekker. Een varken die eet alles. Kijk, hier heb je ook mensen die hun honden alles is. De hond is alles, die eten met ik heb een keertje meegemaakt in het ziekenhuis was iemand daar, zei ja, ik ga jaren niet meer met vakantie, want Piet is ziek. Ik dacht dat Piet, die oude mevrouw, zijn man was. Piet is ziek. Maar later zei hij, Piet is een hond. Ik dacht dat het haar man was. En zo is het. Iemand die dag en nacht met zijn hond bezig is. Ik zeg niet dat je geen honden moet hebben. Ja, oké, je mag alles lief hebben. Maar de hoofdpunt moet Krishna zijn. Daarmee moet je meer bezig zijn, het aantal uren. Maar als je altijd met je hond en altijd over je hond hebt, alles over je hond is je leven. Wat zal je op het laatste moment denken? Je kan zelf raden. Dus zolang je verlangens hebt, blijf je hier om je verlangens te vervullen. Totdat je geen verlangens hebt. We zijn hier gekomen om te genieten. We wouden genieten.
apart met Krishna. En we zijn hier om te genieten. En zolang je wil genieten, dan blijf je hier genieten en dan blijf je komen. Totdat je alles genoten hebt, totdat je zegt, God, Bhagwan, Krishna, ik heb alles gehad. Ik wil niks meer, ik wil bij u. Ik wil Krishna Prem. En dan, dan maak je vorderingen. Dan maak je vooruitgang. Dus een voorbeeld was van de Bharat Maharaj en het hert. En Bharat Maharaj was een sannyasi en woonde in het bos. Kijk, in India mag je in het bos wonen. Dat mag daar wel. Hier, plaats, tijd, omstandigheden. Hier mag je niet in het bos een tent opslaan, ten eerste. En ten tweede kan het ook niet. Want omstandigheden hier is heel anders. Je hebt winter en zo, dan kan je niet in het bos wonen. Dus hier is het niet mogelijk. In India mag je een tent opslaan in het bos en dan mag je zo wonen. Indiase bossen hebben ook vruchten, etc. Je mag ook wat planten daar en zo, dus je kan lekker daar wonen. Dus Bharat Maharaj was een sannyasi. Hij woonde in het bos. En een keertje liep hij zo, in de middaguren in India, het hele jaar door, ongeveer 25 graden. En hij liep zo door in het bos, langs een kanaal. Stond even te kijken naar het water te luisteren. En op een gegeven moment zag hij in het kanaal een hert spartelen en zwemmen. Ja, herten kunnen niet zwemmen, maar hij zag hem zo spartelen en zwemmen. Hij ging vooruit. Verder zag hij een krokodil achter de hert. En die volgde de hert. Dus die hert, die spartelde niet, die wil zwemmen, die wil dat oever bereiken. En de hert zijn leven hangt vanaf. Maar als hij gepakt wordt door de krokodil, kan hij opgegeten worden. Dus die hert die kwam aan het oever, klom op. En daar gebeurde een klein wondertje. Die beviel van een kleintje. Maar die kleintje, die gleed in het water en stroomde mee met het water. Verderop was een beetje moeras en daar bleef hij vastzitten. De moederhert, die rende verder in het bos, achtervolgd door de krokodil. Bharat Maharaj zag dit allemaal gebeuren. Hij dacht, ja, wat moet ik doen? Ja, ik moet een kleintje redden. Dus Bharat Maharaj rende naar het kleintje. Hij dacht dat hij verdronken was. Hij haalde hem uit het water, maakte hem schoon. En de hart die klopte nog. Dus die leefde nog. Hij heeft hem gewikkeld in een doekje. Hij bracht hem in zijn hut thuis. En hij gaf hem een beetje melk, een beetje water. En die hert die kwam bij. Na 4-5 maanden liep hij overal achter Bharat Maharaj aan. Waar Bharat Maharaj naartoe ging, liep de hert achter hem aan als een klein hondje. Het was heel mooi om te zien. Het was een mooi hertje, een bruin hondje die achter hem aan liep. Bharat Maharaj die keek ook om of de hertje niet verdwaald is. Wat gebeurde er? Als Bharat Maharaj ging slapen, zet hij de hert ook binnen in zijn kamer. Want hij dacht, als je de hert buiten laat in India, heb je ook wilde dieren. Vossen, hyena, etc. Tijgers en zo bijvoorbeeld. Je hebt ook tijgers. En die kan opgegeten worden door de tijger, die zorgt er goed voor hem, dus die zet hem binnen. En zo leefden ze, jaar in, jaar uit. Wat gebeurde er? Bharat Maharaj was al oud en hij werd ziek. Hij lag op het sterfbed in zijn kamer. En toen zat hij te denken, ik ben de enige die dit hert heeft. Wat zal hij doen als ik er niet meer ben? Hoe zal hij zijn leven verder brengen? Het is gevaarlijk voor de hert. En zo zat hij te denken aan het hert. En op het laatste hij blies zijn adem. En regel is regel voor Krishna. Hij werd een hert in zijn volgende leven. Zo heeft hij 3 leven verspeeld. Voordat hij naar Vaikuntha ging, heeft hij 3 leven verspeeld. Zo zie je, het is heel belangrijk waaraan je denkt, dat woordje. Laten we zien wat ik nou vertel, wat Krishna hierover zegt. Hij zegt het in 8:6, zegt hij. Yam yam vapi samran bhavam tyayati ante kalevaram tam tam evati kaunteya sadatat bhava bhavita. De zijntoestand die men zich bij het verlaten van het lichaam herinnert, zal men voorzeker weer bereiken. Kijk, Krishna zegt dit een aantal keren. In hoofdstuk 8:5 zegt hij dat, heb ik gelezen. Hoofdstuk 8:6 heb ik net gezegd, zegt hij dat. En 7:8 zegt hij dat. Waarom zegt hij zoveel keren? Wat wil je zeggen? De vraag die andere levens, wat hij verspeeld was. En Jai Bharat denk ik of zo. Jai Bharat, Bharat, ja. En nog een paar, ja. Hij heeft zo 3 leven verspeeld, ja. En dus, Krishna zegt dit een aantal keren. En waarom zegt Krishna dit een aantal keren? En niet dat hij denkt dat wij dom zijn, want wij zijn slim. Krishna weet hoe slim we zijn. Maar hij zegt het een aantal keren.
Kijk, je moet eigenlijk Bhagavad Gita een aantal keren lezen. En Krishna zegt dat 3, 4 keer achter elkaar. En kijk, wij zijn kinderen van Bhagwan, hè? Wij zijn kinderen van God. Als onze kinderen bijvoorbeeld naar school gaan, dan zeg je ook, let op hè, als je oversteekt. Dat zeg je niet 1 keer, hè? Omdat je van je kind houdt, dat zeg je hem een aantal keren. Je geeft hem nog een paar keren. Maar let op hè, als je oversteekt. Kijk goed uit. Je zegt er vaker dit. En zo is Krishna. Hij weet dat wij misschien sommige 1 keer maar de Bhagavad Gita gaat lezen. En dan zegt hij 3 keer hetzelfde, zodat je als je 1 keer leest, heb je 3, 4 keer hetzelfde gelezen. Dan heb je het binnen hoe Krishna denkt. Hoe hij wil dat je als zijn kind bij hem terugkomt. Kijk, wanneer iemand in zijn huidige leven in de hoedanigheid goedheid leeft en altijd aan Krishna denkt, zal hij in staat zijn zich aan het eind van zijn leven Krishna te herinneren. Hierbij zal zo'n bhakt door Krishna worden geholpen ook. Maar wanneer iemand volledig opgaat in transcendentale dienst aan Krishna, zal zijn volgende lichaam transcendentaal zijn, dus spiritueel zijn en niet materieel, zoals onze lichaam. Daarom is het chanten van de Mahamantra van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, zeer, zeer belangrijk. Van alle mantras is dit het belangrijkste mantra om bij Krishna te komen. En dit is de beste methode om aan het eind van het leven aan Krishna te herinneren en naar zijn koninkrijk te komen. En Krishna zegt het, hij zegt het nogmaals in act 5 zegt hij dan. En wie aan het eind van zijn leven, wanneer hij zijn lichaam verlaat, uitsluitend aan mij denkt, bereikt onmiddellijk mijn zijn toestand. Hierover is er geen twijfel mogelijk. En Krishna heeft twijfel niet. Doe dit wat ik zeg en je bereikt mij. En als Krishna je dus als iets dan zegt dat je niet moet twijfelen, dan moet je niet twijfelen. Het is alleen dit, dat niet iedereen in Krishna gelooft. Ja, dat heb ik net uitgelegd. Velen geloven in dieren. Als je in India loopt, heb je ook niet massaal, maar toch tempels waar ze ratten dienen. Waar ze ratten voeden en die als prasadam gebruiken. Waar ze slangen dienen. Waar ze bomen dienen. Waar ze mensen dienen. Al de nepgurus en zo die in de rij staat als je daar aankomt. Die dienen die mensen. Er zijn mensen die daar een paar goocheltruc hebben laten zien. Iets bijzonders. En je denkt, ja, die is God. En dan dienen ze dat soort mensen. Kijk, in dit vers wordt ook het belang van Krishna-bewustzijn benadrukt. Iedereen die zijn lichaam verlaat in Krishna-bewustzijn, verkrijgt onmiddellijk de transcendentale kwaliteiten van de allerhoogste Heer. De allerhoogste Heer is het zuiverste van het zuiverste. Iedereen die voortdurend aan Krishna bewust is daarom ook het zuiverste van het zuiverste. Geen twijfel aan. En kijk, wij zijn Haribhakt, wij zijn Krishna-bhakt. Dan zal in ons midden ook mensen hier zijn, Mataji's, Prabhu's, die zuiverste van de zuiverste is. Omdat hij altijd de 4 regels houdt, 4 principes, de mala, 16 rondjes minimaal, mediteert en zo. En volgens de geschriften leeft, dat is zuiver van de zuiverste. Het woord samran, zegt herinneren, is belangrijk. Een onzuiver ziel, die met Krishna bewustzijn niet individueel dienst heeft beoefend, kan onmogelijk, als de tijd daar is, aan Krishna denken. Men moet het Krishna bewustzijn daarom vanaf het prille begin van het leven beoefenen. Wanneer iemand aan het eind van zijn leven succes wil zijn, is het proces van het herinneren aan Krishna essentieel. Men moet daarom constant, onophoudelijk de Mahamantra chanten. We weten nooit wanneer de tijd daar is. Hier in Nederland gaan zoveel mensen op werk. Het is een praktisch voorbeeld. Gaan zoveel mensen op werk. Maar dagelijks komen er 3 mensen niet terug. De verkeersdoden hier in Nederland is 3. Is minimaal, is heel weinig. Maar toch, 3 komen niet meer terug. Dat is per dag. Dus daarom moeten we altijd met Krishna bezig zijn. Je weet nooit wanneer de tijd is. Wanneer de tijd daar is. Heer Chaitanya heeft ons aangeraden dan, om zo verdraagzaam te zijn als een boom. Hij zegt, voor iemand die Hare Krishna chant, mogen er dan heel wat obstakels zijn. Maar ondanks dat moet hij deze belemmeringen verdragen en doorgaan met het chanten van de Mahamantra. Zodat hij aan het eind van zijn leven het voordeel van het Krishna-bewustzijn volledig zal ervaren. Als je mediteert of niet. Kijk, als je mediteert of niet, ziek word je. Dood ga je als je mediteert of niet.
En men zegt, ja, als iemand ziek wordt, zegt men ook, ja, hij was zo'n goede wijsnoer. Hij mediteerde, hij deed 16 rondjes, alles. Kijk, afgelopen weken, of 2 weken geleden, moest dan iemand uit Canada lezing geven. Hij is ziek geworden, hij is een wijsnoer, hij mediteert alles. Maar kijk, wij zijn ook mensen. Een wijsnoer is niks bijzonders dan de andere mensen. Ja, alleen dat die Krishna zijn vriend maakt. Maar de rest is allemaal hetzelfde. Wij zijn zoete wezens. Anders zouden we hier niet zijn op het aarde. Wij zijn hier gekomen om te lijden. Hij zou zeggen, als je supergoed bent, wat doe je hier dan? Dan zou je bij de Deelta zijn of bij God zijn. Ja, wat doe je hier? Dus wij zijn allemaal in dezelfde gevangenis. Krishna zegt het ook, dat dit aarde een plaats is van ellende. Een ellendeoord. En dat zie je, kijk, dat wij nu hier goed hebben, dat onze familie misschien goed is, onze gezin goed is. Maar dat is kort door de bocht. Je moet verder kijken hoeveel mensen lijden. Denk maar aan het ziekenhuis. Of de cardiologie, waar ze allemaal daar liggen. Moet je vragen of het leuk is hier. Denk aan de bejaardentehuis. Waar de bejaarden allemaal zitten, half dement en ziek, etc. Denk aan dat soort dingen. Denk aan een psychiatrische inrichting. Hoe jongeren zo niet bij zijn. Dus het is echt een ellendeoord. Maar je moet het kunnen zien. Denk aan de mensen aan de oorlogsgebieden waar mensen honger lijden, waar mensen vluchten. Dus dat we even goed hebben, oké. We moeten flink Krishna dienen. Maar Krishna heeft ons dit gegund. Kijk, de materiële wereld verandert voortdurend. Over het algemeen gaan materiële lichamen door 6 verschillende stadia. Ze worden geboren. Alles wordt geboren. Mensen, dieren, planten die ook van een zaad ontstaat ook. Alles ontstaat. Ze groeien. Al deze 3 groeien. Ze houden zich voor een bepaalde tijd in stand. Ze groeien door. Produceren enkele bijproducten. De dieren krijgen kleintjes. En de planten die vermenigvuldigen zich ook. En dan takelen af. Ze worden oud. En vervolgens verdwijnen ze. Alles verdwijnt. Wat je ook ziet. Alle materiële dingen verdwijnen eens. De materiële wereld is op een bepaald moment geschapen en zal op een bepaald moment vernietigd worden. Dat is standaard. Nu weten wij door de wetenschap dat er in het universum vele planeten ontstaan en worden vernietigd. Alles wat ontstaan is, de ster, de maan, de zon, alles zal eens vernietigd worden. Ja, de zon is heel lang en hij zal ook ongeveer 4 miljard jaar of zoiets nog ontstaan. Maar die zal ook eens vergaan, de aarde ook en wij ook. Dus dat zegt de wetenschap, maar onze Vedas, onze geschriften, staat ook in Bhagavad Gita, dat alles zal eens vernietigd worden. Maar ik wil dus zeggen, we moeten niet achter de wetenschap lopen. Niet dat de wetenschap slecht is, we moeten niet achter wetenschap. Wetenschap staat heel veel achter. Ik zal een paar voorbeelden geven. Neem maar wij weten dat er 9 graha, 9 is 9, graha zijn planeten. Als je in India loopt dat een kind vraagt hoeveel graha zijn er, hoeveel planeten zijn er, zal hij altijd zeggen 9. Het staat in onze Bhagavad Purana, het staat in de Vedas, we hebben 9 planeten, 9 graha puja doen we. De Kramkant Pandit doet 9 graha puja. Wat zegt de wetenschap? In 1930 was een astronoom, hoe heet die? Ja, ik ben de naam kwijt, de Amerikaanse man. Die heeft Pluto ontdekt. Voordien zei de wetenschap, het is 8 planeten, 8 graha. Pluto is heel laat ontdekt in 1990, dat is ongeveer 1930 bedoel ik, het is ongeveer 88 jaar geleden. Nou pakken we 90 jaar geleden is Pluto ontdekt. Daarvoor zei de wetenschap dat er 8 planeten waren. Nu zeggen ze dat er 9 is. Pluto ligt heel ver. Zijn baan is heel groot. Kijk aan het jaar voor ons. Jullie weten dat de aarde draait om de zon in 365 dagen. Dat is een jaar. Dat klopt. En Pluto draait in 248 jaar 1 keer rond de zon. Hij is heel ver weg, dus hij moet een langer rondje maken, een groter rondje. Draait hij in 248 dagen. Dus 248 dagen hier van ons is 1, of 248 jaar van ons hier, is 1 jaar voor Pluto. Als je daar bent, ben je 1 jaar oud. En zo is het ook. In het verleden zeiden ze, de aarde is plat. Dat was een wet in het verleden en het is heel lang geleden, ongeveer 500 jaar geleden. Dacht men dat het aarde plat was. En als je zegt, durf niet te zeggen dat de aarde bol is. Je kan heel zware straf krijgen, je kan opgehangen worden, omdat
dat een wet is. De koning zegt dat. Je kan de koning niet tegenspreken. Vroeger was het zo. In 1492 heeft Christopher Columbus, een Spanjaard, is gaan varen om te kijken of aarde echt plat is. Hij dacht, als ik zie dat ik daar moet vallen op het eind. Ja, ze dachten dat je op het eind komt, je gaat vallen. En dan zou hij stoppen. Hij ging varen met zijn zeilboot. Ja, het is 1492, het is 500 zoveel jaar geleden. 525, 526 jaar geleden. Hij ging varen en hij kwam in Amerika terecht. Veel land ontdekt. 1492 Columbus heeft Amerika ontdekt. En zo vaarde hij door, hij kwam van de andere kant terug. En toen heeft de wetenschap erkend dat de aarde niet plat is, maar bol is. Een recente voorbeeld, en dan ga ik verder. Een recente voorbeeld. Wij weten, dat staat in Ramayana, dat Ram 2 miljoen jaar geleden is Ram hier geweest in India. Een heel aspect van Krishna. Hij heeft 4 bepaalde spellen vermaakt gedaan. Zijn vrouw Matasita werd ontvoerd door Ravan. Ravan was een demon. Hij woonde in Sri Lanka. En toen hebben ze Ram met zijn soldaten en allemaal van Rameswaram, Zuid-India, een brug gemaakt naar Sri Lanka toe. Om zijn vrouw te bestrijden, om Matasita te bevrijden. En op de stenen waar Ram werd geschreven, die dreven op het water. En andere stenen, de grote stenen, wat Hanuman etc., die grote mensen daarin gooiden, die werd geholpen en onderaan tegengehouden, op het hand genomen door Varundel. Dat is de halfgod van de zee. Die hielp hem om de brug te maken naar Sri Lanka toe. Die brug is gemaakt. Ram heeft een oorlog daar gevoerd, Matasita bevrijd, meegenomen naar Rameswaram, terug naar India. Wat gebeurde daarna is de brug gezonken, hebben laten zinken. En nu, dat is 2 miljoen jaar geleden gebeurd, en nu, anno nu, heeft NASA, en NASA is heel belangrijk, want als NASA wat zegt, gaat men geen vragen stellen. Want NASA, wie heeft gezegd NASA is oké. Maar als de Bhagavad Gita, als Krishna dat zegt, ja maar waarom zegt Krishna dat? En dan heb je tientallen vragen. Krishna heeft het verkeerd gezegd. En als Bhagwan zegt, dat is het altijd. Maar NASA zegt, dus er is geen vraag daarover. Straks geen vraag daarover. NASA zegt dat er daar heel grote stenen zijn. En dat is onmogelijk, want zulke stenen die op het aarde gewoon normaal is nu in de zee daar. Hoe zijn de stenen daar gekomen in rechte lijn naar Sri Lanka toe? Van Rameswaram naar Sri Lanka toe. Hoe zijn de stenen daar gekomen? En ze gaan in de toekomst dat onderzoeken en hoe oud de stenen zijn. Ze gaan het natuurlijk ontdekken dat die 2 miljoen jaar oud is of nog ouder de stenen. En dit is dan de laatste voorbeeld. Daarom zeg ik, kijk, ik kraak wetenschap niet af. Wetenschap is goed in bepaalde dingen. Want dan, als je ziet middelen wat hij maakt, medicijnen, ja, je hebt pijn ergens en neemt een pilletje en de pijn is over. De operaties en zo. Soms lukt het, soms niet. Maar ja, wetenschap is goed. Als wetenschap niet was, dan zou ik, deze microfoon heeft ook wetenschap gemaakt. Dan zou ik niet zo zacht praten en toch dat mensen in de keuken mij kunnen horen. Dus wetenschap is goed, kraak hem niet af. Maar we moeten rekening houden, niet achter wetenschap lopen. Want als je denkt wat wetenschap zegt en hierin staat, in Bhagavad Gita staat, dan kom je in problemen. Zeg ja, maar wetenschap zegt zus en hun zeggen dit. Hoe kan dat? Dus hier zegt Krishna alles, hier is alles vast. Het zal heel lang duren voordat wetenschap alles heeft ontdekt. En ze zijn altijd nog bezig. Kijk, de voorstelling van de kosmische gedaante van de allerhoogste Heer, die alle halfgoden en hun verschillende planeten omvat. Hij is het die de individuele ziel in het lichaam vergezelt. Genaamd Paramatma, of de superziel, die een volkomen expansie van de Heer zelf is. Zo zie je dat de superziel Paramatma wordt genoemd en bevindt zich in ons hart. Dus Bhagwan is niet ver van ons. Maar als we hem willen zien, moeten we ons omdraaien. De omdraaiing kan vele en vele levens kosten voordat we dat beseffen. Dat Bhagwan in ons is. Kijk, we hebben de ziel en de superziel in ons. Atma en Paramatma. Die zit bij de hart. Maar wij kijken de andere kant om. Krishna, Paramatma kijkt naar ons en wij kijken de andere kant. Wij willen niet bemoeien, wij willen niks van Bhagwan horen. En dan kijkt hij ziet en hij laat toe. Zodra de tijd daar is dat je omdraait, dan kan je naar Krishna komen. Hoe ga je omdraaien? Door de Mahamantra te mediteren. En er is een scherm daar, die moet je schoonmaken. Hoe maak je de scherm schoon? De beste middel om dat schoon te maken, is de Mahamantra. Door Mahamantra maak je dat schoon. En dan zie je Bhagwan voor jou. En dan heb je geen vragen meer. En dan weet je alles.
जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माता की जय, श्री श्री पंचतत्व की जय, श्री गौरा निकाय की जय, श्री गुरु परंपरा की जय, गौरा प्रेमानंदे Hari Hari Bol. Dat we niet toch over het hart hebben dat Bhagwan daar bevindt. Men zou zeggen, wat gebeurt er dan? Als iemand een harttransplantatie krijgt, dan gaat deze hart weg, wordt andere hart geïmplanteerd van iemand anders. Krijgt hij nou de ziel, de atma en de parmata van de andere persoon dan, van wie die hart krijgt? En wat gebeurt met ons atma? Weten jullie daarover iets? Wat daar gebeurt dan? De hart, de paradigma zit op de hoogste van de hart. Het zit op die plek, maar als je de hart weghaalt, die blijft op die plek. Als je een nieuwe hart zet, dan komt het gewoon erin weer. Ja, precies. Kijk wat er gebeurt. Je moet het zien, de atma is daar en de paramatma. En die straalt. De paramatma die straalt in ons lichaam, zoals ons hele lichaam leeft. Onze benen, onze armen, die alles leeft. En hij blijft daar stralen. Je moet het zien als een straal. Dus als het hart weg is, dan blijft hij daar stralen. Hij gaat nergens. Hij blijft daar stralen. Er komt een nieuwe hart, dan straalt hij weer door het hart heen. Zie je? Dus hij blijft daar. Als de paramatma eenmaal weg is, dan komt hij nooit meer terug. Dan heeft het lichaam geen waarde meer. De superziel, de allerhoogste persoonlijkheid God, die zich naast de individuele ziel bevindt, is getuige van activiteiten van de individuele ziel. En de bron van de verschillende bewustzijntoestand van de ziel. De superziel geeft de individuele ziel de gelegenheid om ongestoord actief te zijn en is de getuige van activiteiten. Dus hij ziet en hij laat toe. Ja, dat is de afspraak, hij ziet en laat toe. De functie van al deze verschillende gedaanten van de Allerhoogste Heer worden vanzelf duidelijk voor de zuivere Krishna-bewust toegewijde die bezig is met transcendentale dienst aan de Heer. Kijk, Brahm, de ziel, is onvernietigbaar en eeuwig. Zijn aard verandert op geen enkel moment. Brahm heeft betrekking op het levend wezen, maar voorbij Brahm is de Parbrahm. En Parbrahm is de allerhoogste persoonlijkheid God zelf. De wezenlijke positie van het levende wezen verschilt van de positie die het in de materiële wereld inneemt. Wanneer het levend wezen een materieel bewustzijn heeft, probeert hij heer en meester over de materie te zijn. Maar met een spiritueel bewustzijn of christenbewustzijn is zijn positie om de Allerhoogste te dienen. Want als je van hem als staat onder zijn leiding en dat beseffen de christenbewust persoon heel goed. Bijvoorbeeld een appelboom. Hè. Neem twee mensen. Ze planten een appelboom in hun tuin. Ze hebben een tuin. Eentje is christenbewust en de andere is niet christenbewust. Die gelooft niet in Krishna. Ze kopen een appelboom in de tuin. Een grote appelboom kopen ze, planten ze in hun eigen tuin. En ze zorgen goed voor het appelboom, geven water, zorgen goed voor de bomen. En die boom groeit. Wordt een grote boom. Er hangen appels in. Grote appels, grote mooie rode appel. De persoon die niet in Krishna gelooft, die plukt het appel. Zijn tuin, hij heeft gezorgd. Hij heeft de appel gekocht. Zijn appel, hij plukt en eet het op. En daar maakt hij cruciale fout. Wat doet die andere? De andere, die plukt ook zijn appel. Hij offert het eerst aan Krishna en dan eet hij het op. En dan gaat de karma uit de appel weg. Wat is de fout dat die andere heeft gemaakt? Want kijk, het is zijn tuin. Hij heeft water gegeven aan het appel. Hij heeft die appelboom gekocht. Maar de appelboom heeft hoog zonlicht nodig. Is de zonlicht van hem? Die appelboom heeft zuurstof nodig. Is de zuurstof van hem? Nee. Dat alles is van Krishna. En Krishna zegt, als je mijn dingen gebruikt, offer het even. Meld mij aan. Het is net als ik mijn portemonnee hier zet. En die zegt, Prabhu is mijn broer. En hij gaat langs en zegt, portemonnee is toch mijn broer. En hij haalt wat geld eruit. Tientje bijvoorbeeld. Hij neemt het mee. Nee, dat is geen goed voorbeeld. Iemand anders. Sorry. En, iemand anders gaat langs. En hij pakt 5 euro eruit. Zonder mij te melden. Dan heeft hij gestolen van mij. Als hij mij had gemeld. Prabhu, ik heb 5 euro nodig. Hoe kan je dat zeggen? Alsjeblieft. En dan heeft hij niet gestolen. Dat is net of je gemeld hebt of niet gemeld hebt. Als je niet gemeld hebt aan Krishna, dat is alles van Krishna, dan heb je eigenlijk gestolen van hem. En dan laat je karma op. En dat hebben wij
En jaren, eeuwen gedaan. Miljoenen jaren zitten wij hier. We hebben dat allemaal gehad, we hebben dat allemaal gedaan. En daarom zitten we vandaag de dag nog hier. We hebben heel veel karma. Maar we hebben ook goede karma, dat we mensen zijn geworden, dat we vandaag de dag als mens en in Krishna geloven. Kijk, met een materieel bewustzijn moet het levend wezen in de materiële wereld verschillende lichamen aannemen. Het scheppen van verschillende lichamen door iemands materiële bewustzijn wordt karma genoemd. En aan de hand van je karma en je verlangens krijg je een ander lichaam. In de Vedische literatuur wordt het levend wezen Jivatma en Brahm genoemd, maar nooit Parbrahm, Paramatma. Het levend wezen Jivatma neemt verschillende posities in. Soms gaat het op in de duistere materiële natuur en identificeert zich met materie. En soms identificeert het zich met de hogere spirituele natuur. Met Krishna bijvoorbeeld. Het wordt daarom de tussenenergie van de allerhoogste Heer genoemd. Afhankelijk van de identificatie met de materiële of wel de spirituele natuur krijgt hij een materiële of spirituele lichaam. Dus als je in de tussenenergie zit, kan je jezelf omhoog of omlaag bewerken. Ja, een plant kan dat niet, een dier kan dat niet. Die zijn afhankelijk van de natuur. Maar een mens kan dit wel. In de materiële natuur kan het verschillende lichamen uit 8.400.000 levenssoorten aannemen. Ja, er zijn 8.400.000 levenssoorten. En wij zijn ook één van ze. In de materiële natuur verschijnt het levend wezen overeenkomstig zijn karma, soms als mens, soms als een dier, soms als vogel, als plant, etc. Maar in de spirituele wereld heb je maar één lichaam. En dat is het spirituele lichaam. Kijk, tijdens het offerproces bijvoorbeeld, brengt een mens bepaalde offers. Om bepaalde hemelse planeten te bereiken. Bepaalde deeltas. Dat is een halfgoden. En bereik deze vervolgens ook. Als je goed je offerplicht hebt gedaan. Zoals in de Veda staat. Dat doen de karmkans. Je wil wat en dan dien je een bepaalde god. Ravan had ook een Shiv Bhagwan gediend. Hij had Shiv gediend. Dat is ook een halfgod. En dan, hij krijgt de wapen van Shiv Bhagwan. Hij krijgt de zegen van Shiv Bhagwan. Maar dat zijn allemaal tijdelijke dingen. Wat Krishna geeft is eeuwig en wat de deeltas geeft is tijdelijk, is voor hier. Kijk, wanneer je door een pandit dat alles laat doen, de ceremonie en zo, wanneer de verdiende resultaten en als je dus dat laat doen en dan je vraagt iets en dan krijg je dat. Kijk, ik wil een voorbeeld geven van bijvoorbeeld iemand die een goede karma doet. Iemand die gelooft niet in God en zo, niks, maar hij doet heel goede dingen. Hij gaat naar India, daar lopen heel veel arme kinderen, weeskinderen bijvoorbeeld, die geen ouders hebben. En hij is een kapitaalkrachtige persoon, hij laat een weesschool daar bouwen. Een school met alles erop eraan, dan bedoel ik ook dat de kinderen daar kunnen slapen, scholing kunnen krijgen en alles. Heeft hij een paar miljoen geïnvesteerd. En dan krijgt hij zegen van de kinderen. Hij heeft iets goeds gedaan voor Gods kinderen. En dan krijgt hij zegen allemaal. Maar dat is geen bhakti. En wat gebeurt er? Als hij zijn lichaam verlaat, komt hij bij de deeltas terug. Hij heeft een paar miljoen gegeven, hij krijgt honderden miljoenen terug. En dan gaat hij daar genieten. En dan geniet hij daar en dan geniet hij daar. Hij blijft daar genieten totdat de krediet op is. Want dat heeft een einde. Als de krediet op is, dan valt hij terug naar beneden op het wolk. Het ziel heeft geen gewicht. Dus die valt op het wolk, die drijft op het wolk. Maar denk niet aan het wolk van het aarde hier. Want onze Veda's zeggen dat het miljoenen, heel veel aarde zijn. Maar dezelfde situaties kan ergens anders neervallen. Hoeft niet hier te vallen. Ergens anders op een wolk. Of waar geen wolk is, dan valt hij gewoon op het grond. Dat kan ook. Maar in mijn voorbeeld wil ik houden dat hij op het wolk valt. Met de regen valt hij naar beneden op het grond. Hier op het aarde dan. Niet ergens anders wordt mijn voorbeeld een beetje moeilijk. En dan valt hij hier op het aarde. De druppel waarin hij zit, kan opgenomen worden door een plant, door een dier, door een mens. Ik wil dat hij opgenomen wordt door een plant tarwe. Van tarwe wordt meel gemaakt, van meel wordt brood gemaakt. Brood kan door iedereen worden gegeten. Door dieren, door vogels, door mensen en door iedereen. En in mijn voorbeeld wil ik dat deze brood wordt opgegeten door een man. Produceert bepaalde cellen. Cellen komt bij een vrouw. Komt een kind. Komt een kind terug. En dan is, hij was een mens, hij is terug als een mens geworden. De kans is heel weinig. Dit is maar een voorbeeld.
De kans is heel weinig, want die krediet heb je net opgemaakt. Als je niet terugkomt, dan kom je niet als een mens. Maar in dit geval wil ik zeggen dat er als een mens terugkomt. Maar wat heeft hij daarmee bereikt? Hij kan ook een dier worden en na de cyclus van 8.400.000 levenssoorten, maakt een cyclus mee, krijgt hij een keer de kans als mens om weer wat te worden. Om weer terug te gaan naar huis. Uit deze cyclus stappen. Maar wat heeft deze goede man dan bereikt? Hij heeft een weeschool gemaakt. Hij heeft zoveel geïnvesteerd. Hij is weer teruggekomen uiteindelijk na miljoenen jaren weer als mens. Hij heeft niks bereikt. Hij is weer bij de startpunt gekomen. Mag ik even vragen? Zegt u maar. Ik heb meerdere keer gehoord, elke keer als ik kom bij hogere planeten, elke keer val je weer terug op aarde, ja? Of ergens anders. Maar kan hij niet gelijk van hogere planeten ook naar Krishna gaan? Is dat niet mogelijk? Waarom altijd val je weer terug? Dat is een heel goede vraag. Maar dat je zegt dan, als hij op een hogere planeet is, waarom komt hij hier terug? Waarom gaat hij niet van hogere naar steeds hoger, naar boven? Maar dat je, daarover komt straks in de lezing, heb ik daar die stukje, dat je vandaar wel naar boven kan gaan. Die mogelijkheid is er wel, maar de kans is weinig. De kans is heel weinig, dus bijna niet heel. Maar nog geen vragen, ik wil mijn lezingen nog verder maken. Op het eind zal er vragen onder zijn. Ja? Maar dat komt omdat je hebt gelijk, dat is een heel goede vraag. Dus zo blijft hij in de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. In dat ellende. Maar een Krishna-bewust persoon vermijdt zulke offers. Van tijdelijke dingen vragen aan Krishna. Je kan een Shiv Bhagwan doen, zo ook met een Kramkant, kan je een Shiv Bhagwan vragen, dan krijg je. Je offert wat, het is geven nemen, het is handelen. En dan krijg je dat. En al deze mantras, die staat ook in de Veda, is ook zo'n art en dharam. Al deze mantras staat wel. Mag het af en toe, vraag liever aan Bhagwan, je kan aan Bhagwan ook wat vragen. Dat zal je ook krijgen. Maar wij zijn bezig, wij willen naar Krishna, wij willen geen tijdelijke dingen. Je moet af zijn van al de wensen wat je hebt. En dan kom je bij Krishna. Maar een Krishna-bewust persoon vermijdt zulke offers. Hij legt zich direct toe op het Krishna-bewustzijn en bereidt zich daarmee voor op zijn terugkeer naar God, terug naar huis, terug naar Krishna. Wij hebben nu de kans om uit de cyclus van geboorte, ouderdom, ziekte, dood te ontsnappen. En dat is onze doel, dat is onze ISKCON, Hare Rama, Hare Krishna beweging, om hieruit te ontsnappen en niet hierin terug blijven komen telkens. Dat is het doel van dit gemeenschap. Kijk, in overeenstemming van de regels van Kaljug, die in de heilige teksten staan, heeft Heer Chaitanya Mahaprabhu daarom verkondigd dat er in dit tijdperk geen ander proces mogelijk is om zich bewust te worden van de allerhoogste Heer, dan het chanten van de Mahamantra, van de heilige namen. En wat zijn de heilige namen, heb ik gezegd, dat is Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ja. Kijk, de toegewijden van Krishna gaan de planeet van Krishna, Gaulok Vindraban. Maar personalisten, dat zijn degenen die Krishna als persoonlijk zien. En er zijn in de spirituele hemel nog ontelbare andere planeten. Die bekend staan als Vaikuntha-planeten, die gaan daar naartoe. Dat is ook eeuwig. Je komt op een andere planeet. En daar is Krishna in andere aspecten, zoals Narsingdev, Chaitanya Mahaprabhu, Bhavandev. Dan kom je op dat soort planeten, etc. Maar de impersonalisten, degenen die Krishna als onpersoonlijk zien, blijven in de Brahmjyoti. Dat is ook eeuwig. Maar dat is alleen eenzaam. Brahmjyoti is een brede strook waar de zonnestralen eindigt en de stralen die uit Vaikuntha komt ook daar eindigt. Uit Krishna-look die eindigt daar ook. Dat is een heel brede strook. Als je daar komt is meer rust. Dan heb je rust. Je bent eeuwig daar. Je bent eenzaam en hebt rust. Dat is een Brahmjyoti. Dus daar willen wij ook niet naartoe. Heer Krishna zegt het in Bhagavad Gita. Hij zegt, voor wie altijd en zonder af te dwalen aan mij denkt, ben ik makkelijk te bereiken. Omdat zo'n iemand voortdurend bezig is met de visuele dienst. Hier beschrijft Krishna in het bijzonder de uiteindelijke bestemming van de zuivere toegewijde. De toegewijde die de allerhoogste persoon God dient in bhakti yoga. De principes van alle yoga-stelsels hebben allemaal één element gemeen. En dat is bhakti. Dat heeft alle yoga's gemeen. En in dit vers gaat het specifiek over zuivere bhakti. Die niet vermengd is met gyan yoga bijvoorbeeld, karma yoga, hard yoga, etc. Dat is niet vermengd, dus zuiver bhakti. Een toegewijde die op het niveau van zuivere bhakti yoga is, verlangt niets anders dan Krishna prem.
Zie je, die verlangt alleen Krishna Prem. Een zuivere toegewijde verlangt niet naar bevordering naar de hemelse planeten. Of bij de deelta's. Evenmin zoekt hij naar eenwording met Brahmjyoti. Of naar verlossing of bevrijding uit de materie. Nee, zij verlangt alleen Krishna Prem. Liefde voor Krishna. Een zuivere toegewijde is altijd bezig met die functionele dienst aan Krishna. In een van zijn verschillende persoonlijke gedaanten. Zoals Krishna heeft verschillende volkomen expansies en incarnaties, zoals Chaitanya Mahaprabhu, Sri Ram, Narsingdev, Bhavan Avatar, etc. Uit deze expansies en incarnaties kan een toegewijde elk transcendentale gedaante van de allerhoogste Heer kiezen om zijn geest in de liefdedienst op hem te concentreren. Bhakti Yoga is heel eenvoudig en zuiver en gemakkelijk te beoefenen. Men kan gewoon beginnen met het chanten van de Mahamantra. Dit chanten kan men overal en in elke situatie voortzetten. Er zijn geen beperkingen. Dus 24 uur mediteren, overal, op straat, op je werk, waar dan ook, in de bus, in de auto, waar dan ook, ook thuis. Overal kan je mediteren, 24 uur. Het heeft geen tijd dat je zegt, ja, het is in de ochtenduur of in de middaguren niet. Nee, het heeft geen tijd. 24 uur kan je dit mantra mediteren. Wat zegt Krishna hiervoor? Zo werd in Bhagavad Gita gezegd. Tesam satat yuktanam bhajyantam priti purvakam dadami buddhi yogam tam yenamam upyanti te. Aan hen die mij voortdurend met liefde en devotie dienen, geef ik het verstand waardoor ze tot mij kunnen komen. Dus Krishna geeft jou de verstand als je hem dient. En dat is wel een regel. Hij zegt je moet hem dienen, dan geeft hij jou de verstand, anders niet. En dan kan je bij hem komen. Kijk, de speciale kwalificatie van een zuivere toegewijde is dat hij altijd zonder af te wijken en zonder plaats of tijd in overweging te nemen aan Krishna denkt. Hij zou zijn devotionele dienst altijd en overal moeten kunnen uitvoeren. Sommigen zeggen dat een toegewijde in de heilige plaats zou moeten verblijven, zoals Vrindavan, Jagannath Puri, Haridwar, etc. Maar een zuivere toegewijde kan overal wonen en de sfeer van Vrindavan creëren door zijn devotionele dienst. Hierop zei Sri Advaita Acharya. Advaita Acharya is een reïncarnatie van Mahavishnu. Dat is de Vishnu die in de oceaan ligt met heel veel, uit zijn poriën komen heel veel universums. En van Sadasiva, dat is Advaita Acharya. Wat zei Advaita Acharya? Hij zei tegen Chaitanya Mahaprabhu, waar u ook bent, mijn Heer, daar is Vrindavan. Dus je kan overal Vrindavan creëren, als je maar je bhakti doet. Kijk, verder zei Krishna, in Bhagavad Gita 8:16 zegt hij, heel belangrijk hoor dat hij dit zegt. Abrahma bhuvan loka punar avatari arjuna mam upyate tu kaunteya punar janma na vidyate. Dat alle planeten in de materiële wereld, van hoogste tot de laagste, zijn oorden van ellende, voor geboorte, dood, zich voortdurend herhalen. Maar wie mijn woning bereikt, o zoon van Kunti, wordt nooit meer geboren. Dus als je eenmaal daar bent, dan word je nooit meer geboren, zegt Krishna hier. Dus dan ben je af van geboorte, ouderdom, ziekte en dood. Dan ben je helemaal af. Men moet in volmaakte bhakti yoga of Krishna bewustzijn komen voordat men naar de transcendentale woning van Krishna kan gaan. Zonder terug te hoeven keren. Dus dan nooit meer te worden geboren. Hoe kan je de hogere planeten bereiken? De hogere planeten kan je bereiken. In de Veda staat dat er door bepaalde offers iemand in staat stelt om bijvoorbeeld Brahmaloka te bereiken. Maar hier komt uw vraag voor Mataji. Hier geeft hij antwoord daarop. Maar iemand die in staat stelt om bijvoorbeeld als Brahmaloka te bereiken, maar als hij op Brahmaloka geen Krishna-bewustzijn ontwikkelt, moet hij terugkomen naar de aarde. Zij die op de hogere planeten vooruitgang maken in Krishna-bewustzijn, worden geleidelijk aan verheven naar steeds hogere planeten te gaan. En bij de vernietiging van het universum worden zij naar de eeuwige spirituele koninkrijk overgebracht. Dus je maakt kans, als je bij de delta's bent, dan moet je daar verder ontwikkelen. Mantra chanten, misschien is het nog moeilijker daar, ik heb daarover niet. Dan kan je nog verder en verder gaan.
Maar de kans is bijna nihil. En waarom is de kans nihil? Want zelfs deotas willen van hier naar Krishna gaan, niet waar ze zijn. Want daar is het meer genieten. 1000 keren meer genieten dan hier. Hier hebben we een klein beetje genieten en dan hebben we geen tijd. Dan hebben we ons bezet helemaal van, wij moeten naar die feest gaan, wij moeten naar die familie gaan, wij moeten zus en zus, we hebben geen tijd hier. Laat staan als je daar bent. Als je 1000 keer meer kan genieten. Dus daar heb je minder en minder tijd om te genieten. Dus vandaar dat er de kans weinig is. Wat zegt dan de geschriften hierover? En Sri Baldev Vidya Bhushan, die citeert het volgende vers in zijn commentaar op Bhagvad Gita. En hij zegt, Brahmane saha te sarva samprapte pratashankare prasyante kartamana pravishante parampadam. En hier zegt hij dan, de betekenis, bij de vernietiging van dit materiële universum wordt Brahma en zijn toegewijden die voortdurend met Krishna-bewustzijn bezig zijn, allemaal naar het spirituele universum overgebracht. En overeenkomstig hun verlangen bereiken ze bepaalde spirituele planeten. Maar wat ik net zeg, ja, je kan vandaar hoger gaan, maar de kans is weinig. Is bijna nihil. In de Brahma-samhita wordt de allerhoogste woning van een persoonlijkheid God, Krishna, beschreven als Chintamani Dham. श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माता की, श्री गौरानिकाय की, श्री श्री पंच तत्व की, श्री श्री गुरु परंपरा की, गौर प्रेमानंदे. Hari Hari Bol. Ja, dus in Brahma Samhita wordt de allerhoogste persoonlijkheid Gods, Krishna, beschreven als Chintamani Dham. Een plaats waar alle verlangens vervuld worden. Deze allerhoogste woning van Heer Krishna, die bekend staat als Gaudavindrama, staat vol met paleizen, gemaakt van Chintamani-steen. Er zijn ook bomen, die wensbomen worden genoemd. En die op verzoek alle mogelijke wensen vervullen. Ook zijn er koeien die bekend staan als Surabi-koeien. En die een oneindige hoeveelheid melk kunnen geven. In deze woning wordt de Heer door honderdduizenden geluksgodingen Lakshmi's gediend. Hij wordt Govind genoemd. De Heer speelt gewoonlijk op zijn fluit. Zijn transcendentale gedaante is zo aantrekkelijk van alle werelden. Zijn ogen zijn als de bloembladen van een lotus. En de kleur van zijn lichaam is als de kleur van de wolken. Hij is zo aantrekkelijk dat zijn schoonheid die van duizenden cupido's overtreft. Hij draagt saffraangele kleren. Hij heeft een bloemkrans om zijn nek en een pauwveer in zijn haar. Kijk, nu heb ik dit gezegd hoe Krishna eruit ziet. Maar hij ziet niet zo uit, dit staat wel. Hoe hij uitziet. Kijk, hier heb je geen ander voorbeeld. Als ik zeg, zijn ogen ziet als lotusbloemen. Ja, ik heb geen betere bloemen. Ja, Prabhu? Ik heb geen mooiere bloemen. Om te voorstellen, dan pakken we hier een lotusbloem, dat is de mooiste bloem. Zijn kleur is als de wolken. Als het gaat regenen, die blauwe kleur. Maar we hebben geen betere kleur. We kunnen geen betere kleur hier op aarde maken. Zijn kleur is 1000 keren mooier. Maar hoe moet je dat voorstellen? Hoe moet je dat kunnen zien? Hier staat het. En, zijn schoonheid is vergeleken met duizenden cupido's. Hij treft duizenden cupido's. Zo mooi ziet hij uit. Ja, ik kan jou niet 1 cupido laten zien. Hoe moet ik laten voorstellen hoe duizenden cupido uitziet? Dus hij ziet veel en veel en veel mooier uit dan hier staat. Maar er is geen voorbeeld. Als je we moeten echt letterlijk daar zijn. En dan zie je hoe mooi hij uitziet. Daar is allemaal alleen maar genieten en genieten. En elke dag is veel mooier en veel mooier. Veel beter. Dus laten we ons best doen om bij Krishna terecht te komen. Door de diffusieuze dienst te blijven. En te mediteren op de Mahamantra van Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Nou, dit was een lezing over hoofdstuk 8. Over hoe men de allerhoogste Heer Sri Krishna in de huidige tijdperk kan bereiken. Jullie allen nog bedankt dat jullie zo aandachtig hebben geluisterd. Mijn gebeden en excuses aan jullie als ik door mijn woordkeuze iemand heb gekwetst of als er door mij onduidelijkheden zijn geweest. Bedankt. Zijn er vragen? Prabhu. U zei?
In India heeft zelfs kind weet dat 9 planeten zijn. Ja, En NASA heeft ook ontdekt. ja. Maar van de andere kant zei u, er zijn zo'n miljoenen planeten als aarde. Ja. Toelichting geven? Die zijn in strijd met elkaar. Ja, maar dat zegt de wetenschap ook. Kijk, de wetenschap zegt, al die sterren, er zijn zoveel sterren wat je allemaal ziet. Het is oneindig veel. En de kans dat er zulke mogelijkheid dat een aarde ook rond de ster draait door de zon en zo, er zijn miljoenen zonnen. Dat zegt de wetenschap ook. Dus de kans dat dit miljoenen aarden zijn is heel groot. Dat is het. En onze wetenschap zegt dat die er zijn. En ook als onze geschriften zegt dat er overal leven zijn, allemaal zijn oorden van ellende. En als ik hoor nu op de ene ster, Neptunus, planeet Neptunus heeft 6 manen. En op 1 van de maan heeft NASA ontdekt dat er vocht is, dat er water is, vloeistof is. En dat wil zeggen dat daar leven is, al is het een bacterie, al is het virus. Dan is er leven daar. Dat zegt mijn boek hier, de Bhagvad Gita. De waarheid dat er ook leven zijn, ze zullen dat ook ontdekken. Maar de wetenschap is zoveel achter. Je kan hier geen apparaat maken dat je door de zon heen kan gaan. Of iets ontdekken. Het is te heet. Je kan niet te ver gaan. Ze maken satellieten en ze blijven maken. Maar je kan niet alles ontdekken. Dus dat is een verklaring. U vraagt van dat er miljoenen van zulke aarden zijn. Ja, er zijn miljoenen, dat weet iedereen. Dat het ontelbare zonnen zijn. En om de zon draait een planeet. Dan zal die mogelijkheid toch ook zijn. En wat is de 9? Wat zei u? 9? Wat is 9 dan? Oh, de 9 planeten. In 1930 heeft een Amerikaan Pluto ontdekt. Voor 1930, dat is 88 jaar geleden, dacht men dat er 8 planeten zijn. De wetenschap er zijn 8 planeten. Terwijl in India was altijd 9, het bestond niet. 8 planeten bestond niet, het was altijd 9 planeten. In onze wereld staat Navgraha Puja. En Nav en Gra betekent planeten. En nou is 9 dan, 9 planeten. Navgraha Puja deden zij, dat is een puja, dat is een ceremonie, een huiselijke kerkelijke ceremonie. Dat deden zij en dan bidden ze de 9 planeten ook. Dus dan bidden ze planeten. Hoe weten wij eigenlijk, het is niet 9, het is miljoenen. Wat betekent dat? Nee, een planeet is het hemelslichaam die om de zon draait, die om onze zon draait. Er zijn 9 planeten die om onze zon draait. Aarde is 1 van die planeten, dus er zijn 9 maar. Bij een andere zon zijn andere planeten, dat is andere melkwegstelsel, dan gaan we verder. Ja, dat is een andere zon. Wij hebben 1 zon, een aantal planeten, aantal hemelslichamen die rond onze zon draait, dat zijn 9. Een tweede vraag. Anders gaan we discussiëren. Geen discussie. U zei hoger komen, een hogere planeet, Ja. of laag. We weten dat aarde is bodem. Dus alle kanten zijn afstanden. Dus geen hoog en laag. Als we ster kijken hier, voor ons is hoog, maar voor andere kant, de onderkant van waar we zijn, andere kant is de andere sterren. Dus de Uralische ster. Dus nee, het is namelijk zo. Ja, ik begrijp wat je bedoelt. Het is namelijk zo. Dit heelal, dit van ons is hier. Maar onder ons, weet je, het is verdeeld, het is overal. Wij zitten hier, maar weet je, de zon gaat onder de aarde. Komt weer terug. En als hij onder de aarde is, dan heb je daaronder een weerplaneet allemaal. Allemaal het hemellichaam, allemaal onderaan heb je ook. En zo zien wij dat er hoog is en laag is. Dat is de hoogte en laag. Maar heb je, kijk, onderaan heb je ook planeten en boven hier heb je ook planeten allemaal. En wij weten waar wij zitten. De aarde is hier. Je hebt een Patal, etc. Andere planeten die onderaan zijn, onder ons. En je hebt heel veel boven ons. En aan de zijkant ook natuurlijk, overal is het. Dus eigenlijk zijkant, bovenkant, laagkant, hoogkant bestaan niet. Allemaal zijn afstanden. Ja, maar de zijkanten heb ik niet. Ik heb alleen de planeten die boven zijn. Nee, maar het gaat niet om de hoogte, het gaat om ontwikkeling. Dus andere bewustzijn, hogere sfeer. Het gaat niet om de hoogte laag is. Dat wil ik beter accepteren. Ja, het universum heeft een ei-vorm. Dat is het universum, met een ei-vorm. Bovenaan loopt hij een beetje zo, naar de kant toe. Onderaan is het wat hoger. We zeggen boven, maar allemaal zijn afstanden. Nee, dat is hier zo van de aarde. Ik heb het over het universum. Vroeger zeiden ze op school tegen mij, hebben ze geleerd dat het universum oneindig is. Later hebben ze ontdekt dat het een vorm is. En toen hebben ze ontdekt dat het ei-vorm is. Maar er stond in dat iemand Bhagavad al omschreven, dat het ei-vorm is. Dus het is een ei-vorm.
En vanaf daar bekijk je boven en beneden. Dus je pakt een ei. En in het midden, dat is de aardse planeten. En onderin, bij de ronde. En dat is het, nou zo staat het in het verhaal, in de beschrijving. Daar heb je de lage planeten. En de bovenin, is het de helft. Oké. Dat is boven en beneden. Als je een UFO-beeld neemt, Zo bekijken. zeg maar exponent is Ja. als de zijkant zijn, dan hebben we inderdaad boven en Ja. onder. Als we boven zijn, dan hebben we al een onder. Oké, dank u wel. Dat is een discussie. Kijk, daarom kan je discussie onder of laag. Als je laag of boven, dat maakt niet zoveel uit. Onze doel is, we moeten als ons doel kijken. En dat is Krishna bereiken. En dat is de hogere planeet. Dat zegt hij zelf, dat staat hier ook. In onze geschriften staat het zo, dus zeg ik het ook zo. Ik heb het nooit gezien of hij hoog is of laag is. Zijn deelta's, planeten zijn hoger dan die van aarde. Aarde is hier, de deelta's planeten, zo staat het in geschriften. En dan hou ik dat aan. Nou, voor deze antwoorden, volgens mij Krishna bedoelt, omdat mensen kennen de termen hoog en laag. Met de termen van mensen bespreken, maar dat wij begrijpen. Nee. Het is een eivorm. Je weet een ei toch? Ja, ei toch? Midden, dat zit de aarde. Die zit niet onderin, die zit niet bovenin. Midden zit de aarde, onderin, onder de gedeelte. Onder de eivorm. Daar zitten de lage planeten, de helse planeten. En bovenin zitten de aardse planeten. Oké, maar het moet overal zijn. Hè? Het moet toch overal zijn, dat geeft wel toe. Dat het overal moet zijn. Die planeten zijn overal. Je ziet sterren zo hoog en zo. Het moet overal zijn. En die draaien, ik weet niet hoe je draait. Komt naar onderen, wij gaan naar boven. En het draait, alles draait. Hè? En de aarde draait ook om de zon. Je merkt niks van, maar die draait ook om de zon en zo. Dus oké, dat laat ik even op het volgende vraag. Madani. Ja, ze had het in de lezing over, er zijn wat verkeersdoden. Nou is het zo, afgelopen donderdag was Sorry, ik kan niet verstaan. Even het klassikaal. Ja, zegt iemand er dat was niet? een grote storm afgelopen donderdag. Ja. Nou is het zo, ik heb eerder gehoord bij ISKCON, het heeft toch te maken met ook een karmische reactie van Dewi Deota's. Kunt u mij daar wat verder over vertellen? Kan iemand daarop antwoord geven? Ze vraagt dan kijken, het is storm laatst geweest. En dit is ook een reactie van baby en deeltas, hoe hij leeft of zo, et cetera. En dan krijg je zo'n reactie. Is het Asuras? Ik heb het niet gehoord dat het Ja, wel, Asuras dat was toch een keertje gelezen, ik gegeven met Raghunath toch? En ik heb verteld erover, als het storm is of zo, dan een van de Asuras is boos. En dan... Ja. Dus de kanen die moeten wel. Ja, dat een keertje lezen was daarover. Nee, er is een verklaring voor, dat weet ik. Ik weet ook niet het fijne ervan, maar je hebt ook, dat kunnen de gevolgen zijn van collectieve karma. Dat is één ding. En hoe die karma dan uitwerkt, dat kan zijn dat de asuras of de devi-devtas boos zijn. Dus, maar het zijn allemaal de gevolgen. Als wij last ondervinden, betekent het is onze karma. Dat is gewoon 100%. Zo. Maar in welke vorm wij de straf krijgen, dat bepaalt Krishna. Het kan zijn als de gevolg van tsunami, van een storm en dat soort dingen. Dat zijn karma die we ondergaan. En dan heb je ook de collectieve karma. Dat zijn karma's. Ja. En Bhagwan zet ook mensen die op dezelfde straf moeten krijgen. Precies. Dan zet hij allemaal op hetzelfde plek ook. Ja. Op hetzelfde plek dat het één keer dat gebeurt. Want kijk, Bij een vliegtuigramp. Ja, precies. Ja. Dat zijn min of meer dezelfde karma. Soms heb je in één plane mensen van 20 landen. Maar ze moeten diezelfde straf ondergaan. Dus dan wordt het zo gearrangeerd door Yamraj, zodat je in die vliegtuig belandt. Ja. En dat die crasht. Dus dat zijn allemaal gevolgen van... Iedereen zijn lot, ja. Dat is de gevolgen van de karma. Dus je kan niks aan doen. Die we moeten ondergaan. Als gevolg van onze vroegere karma. Ja. Dus die dingen. En dat kan in zoveel vormen komen, zoals tsunami, zoals stormen, zoals we dat hebben gehad. En heel veel andere dingen. Ja. Niet voor niks zegt Bhagwan dat dit een oord van ellende is. En dan maken we dat alles ook mee. En, ja, wij vergeten dat wij gedaan hebben, maar je gaat niet alles wordt geregistreerd. Oké, je hebt nog een vraag, Prabhu? Maar karma is geestig. Karma is geestig. Nee, dat is een... dit is... Wat zelf zeg maar... Dit is een ellende.
Ja, maar het is een straf eigenlijk in die zin van als je... Het is actie-reactie probleem. Karma is een straf. Het is een straf. Goeie en je hebt slechte. Je doet slechte dingen en dan maak je karma. Ja, dat is bad karma. En die moet je leiden. Wat je verdiend hebt, dat krijg je verdiende loon. Je hebt zelf in werking. Je zelf iets in werking zet. Er komt daar een bepaalde reactie uit. En dat moet je dan... Ik denk niet dat mensen zelf dat dan bewust doen. Want ik zie, weet je, mosselen, zetten ze een vat, honderden mosselen, kokend water, gooien ze in één keer levende mosselen erin. En die straf die persoon gaat krijgen, ik weet niet of hij beseft dat hij de straf gaat krijgen. Dat hij de karma maakt. Maar dat is een ander verhaal. Of je er bewust van is. Want dan weet je toch niet wat voor karma je gemaakt hebt. En als je, ja, hoe wil je dat zien dan, als karma? Hoe zie je dat? Een reactie. Ja, je hebt het wel zelf veroorzaakt, maar wellicht niet beseffende dat als je slechte dingen doet, dat je ook slecht gaat ontmoeten. Dus als je goed doet, ontmoet je ook goed. Straf is, je noemt straf omdat je iets slechts hebt gedaan. Je gaat eronder lijden, dus dat is straf. Maar je kan ook beloond worden. Als je heel veel daad hebt gedaan, dan word je rijk geboren, bijvoorbeeld. Dat is beloning. Dus je hebt straf en beloning. Ja, Bhagwan heeft strafdingen gemaakt. Hij zegt het ook straf. Helse planeten. Ja. Bepaalde mensen komen met helse planeten. Dan kan je niet anders gaan verklaren dan het een straf. Wij noemen het, zetten onder het noemer van straf. Je kan het ook anders gaan denken en ja, een verzachtende woord ervoor kiezen en zeggen. Maar het is een verdiende loon en je kan ook dat zeggen. En, zoals jij. Nee, verdiende loon klinkt als bekritiseren. Nee, maar het is een soort straf. We zeggen niet verdiende loon, dan bekritiseer je de persoon. Wij mogen niet bekritiseren. Nee, maar het zijn gewoon feiten, weergaven van de gevolgen van je karma. De reactie van je karma is dat. En dan kan je zien als je het heel slecht treft, dan is het straf. En als je het heel goed treft, dan dat is het beloning. Oké, dankjewel. Dan eindig ik hierbij mijn lezing en dan het is tijd om aardig te doen. Geen vraag? Oké. Oké, wat je niet aanbouwen en